Samen naar de top van de Mount Everest. Het was de droom van Mark van den Berg en Erik Arnold. Ze probeerden het in 2014 en 2015. De vrienden kwamen dichtbij, maar door omstandigheden kwamen ze nooit tot het hoogste punt. Met wat voor gevoel zit je hier? Met een heel raar gevoel. Omdat je aan de ene kant niet beseft dat hij nooit meer terugkomt. Dat je hoopt dat er morgen gewoon een bericht komt dat hij toch weer is afgedaald. En dat we hem gewoon op 3 juni ophalen op het vliegveld. Aan de andere kant besef je ook wel dat het niet zo is. Mark ging dit jaar niet mee met Erik. Hij is onlangs vader geworden en vond daarom het risico te groot. Ik wist dat hij het zwaar had gehad in kamp 4. Dat na de toppoging dat het heel zwaar was geweest. Maar dat weten we. We weten dat een topdag zwaar is. Ook al ben je 100% fit, een topdag is gewoon zwaar. Je komt back af terug. Volgens Mark is de doodsoorzaak van zijn vriend nog onduidelijk. Er zitten zo vreselijk veel schakels tussen, dat het nu heel moeilijk zeggen is, wat is er gebeurd? Daarbij komt ook nog eens is dat Erik in zijn slaap is overleden. Waardoor het misschien nog moeilijker is om te achterhalen wat is er nou exact gebeurd. Op het moment dat de mensen van de berg afkomen, met Pieter die bij hem in de tent lag op het moment dat Erik overleed, wordt er misschien meer duidelijkheid over wat er is gebeurd. En het kan zelfs zo zijn dat we nooit precies weten wat er exact is gebeurd. Wat in hem heeft jou het meest geïnspireerd? De passie en het doorzettingsvermogen die hij had. Echt een doel pakken en daarvoor gaan. En dat vond ik zo knap hoe hij beet zich in dat doel vast. Maar wel met het respect voor het thuisfront, respect voor de bergen en weten wat je doet. Dus niet ten koste van alles naar boven willen, maar wel echt dat doel pakken en ze je helemaal in vastbijten.